28 mei is op mijn sneeuwen en dat is mijn laatste dag. En ja, en we maken er een hele mooie dag van. Na haast 10 jaar krijgt de Zuivelhoeve in Dokkum een nieuwe eigenaar. Gerda de Graaf kreeg verliezen hier te jaren dat ze reuma had. Troch de aannemende kracht in haar gewrichten en een soort pine kan ze het werk net meer dwan. Nee dwongen maakt Gerda dus afscheid nemen van haar zaak. En dat valt haar zwier. Dat is heel moeilijk en ja, laat ik het nou nog heel moeilijk maken natuurlijk. Dus ja, maar goed. Gelukkig hebben we een hele mooie opvolger, of een opvolger. En die wens ik heel veel succes. Ja. En ja, ik moet accepteren dat het ophoudt. Ook de verste klanten die al jaren bij de Zuivelhoeve komen, zullen erom wennen moeten dat Gerda aanst net meer in haar winkel stiert. Mijn praatjes, mijn contact, we houden een heel leuk contact. Dus ja, dat zeg ik wel missen. Dat is voor alle klanten heel belangrijk. En dat doet ze. Even vrije hoe dat is, hoe het met haar is. Het zal wel een heel gemist worden zijn de winkel. Gewoon het normale praatje, wat we altijd even doen. En dat ga je missen. Er Gerda haar vaste producten binnen in trek bij haar klanten. Wenda en Antine hoop je dat haar specialiteiten bestaan blijven. Nou, ik hoop natuurlijk de droege jas, want die is zo lekker bij Gerda. En de nutjes natuurlijk, want die wordt door haar huid maken. Ik kom hier toch elke week even om wat soepen, wasjes, nutjes, weet ik veel al je. Goedemorgen Gerda. Goedemorgen zaken. Even een yoghurtje weg? Ja, hast een yoghurtje voor? Ja, zeker. Altijd heerlijk. De mooie woorden jouwen Gerda energie voor de toekomst. Ze zocht weerom op prachtige jaren en hele mooie momenten. Het mooiste dat, wat ze me net meer van mij aanpakken kan is dat wij in 2014 de beste Zuivelhoeve van Nederland worden. Dus ja, dat wie een groot feest en ja, dat pakken ze me net meer aan.